We hebben vaak met de onderzoeksraad aan tafel gezeten. Die formuleerde dat zo, de silo moet beter toegankelijk worden. En ja, ik hoop ook dat met nieuwbouw, nieuwe vergunningen die op dit moment uitgegeven worden, echt behoorlijk rekening mee gehouden wordt. Dat er toch veiligheid een aspect is wat meer meetelt als milieu. Confronterend. Dat is het rapport dat maken is van het Donksilo-drama in Makkingeer voor de nijbesteenden. Er is een soort misgien en met de juiste veiligheidsmaatregels wie het misschien net zo bot uit de hand roen. Bij de uitkomsten krijgen ze haar zoon Mark Liekwas net waarom, zeggen ze. Wel vindt de familie Lemmens het wichtig dat er lessen leerd worden uit het drama. Het had voorkomen kunnen worden, maar dan had dat eerst bij die schoonmaakbedrijven met een goed protocol uitgevoerd moeten worden. Heel belangrijk is dat er goede voorzorgsmaatregelen genomen worden als iemand met mest aan het werk gaat. En ook goede apparatuur gebruikt wordt. Want zo'n ongeluk als hier gebeurd is gewoon verschrikkelijk. Ik bedoel, wij moeten onze zoon missen, maar de andere slachtoffers, ja, daar de familie van en allerlei mensen hebben ook heel veel verdriet hiervan gehad. Dit moet gewoon nooit meer gebeuren. In de silo in Makkingeer wie Sanny het spuiwetter broekt om als keunsdong bij te mingen. Formeel verbingen, maar bij een soort boeren in de praktijk gebroekelijk schroot het rapport. Boven dat kunnen de onderzoekers net aantonen dat het van grote invloed west had op de vorming van giftige gassen. Dat is in discussie gesteld, maar ik ben er zelf 100% van overtuigd. Wij hebben 16 februari onder in de silo 36 kub spuiwater toegevoegd. Doordat die mixer niet werkte, is dat niet vermengd met de rest van de mest. En het soortgewicht van spuiwater is 1,2, dus behoorlijk zwaarder dan water. En op 18 februari is er 800 kub uitgereden. Dus ik ben er 100% van overtuigd dat er dat niet meer in zit. Kijk, het ergste van heel het ongeluk was dat je dus echt met een pikhouweel, dat je daar dus echt een gat in de silo moet zien te krijgen. En ja, dat duurt gewoon heel veel tijd en tijd heb je op dat moment niet.